Left turn, sorry. 5, 6, 7, right turn. 5, 6, 7, basis. Razor. 1, 2, 3, sha, pa, pa, pa. Basis, nog een basis. Voor de Suzy Q's kicks. Go. En 1, 2, 3, pa. Pa, pa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, pa. Dankjewel dames en heren, applaus voor jezelf. Yeah, wat is dat voor niks? Oh yeah. Goed jongens. Ik vind het ook helemaal te gek. Jullie zijn allemaal gek. Allemaal gek. Allemaal gek.